put that thing on her neck. Toen ze die ketting zo omdeed. The thing says, I'm not talking about vision. Ik praat hier niet over visioen. I'm not talking about mind blowing haywire. Ik praat niet dat ze gek is geworden. This was very audible. Dat was gewoon erg duidelijk. The chain says, De ketting die begon te praten. get up with me there. Je zet me daar niet. Get up with me there. Je zet me daar niet. You wear me here. Je zet me hier. She ran away. Ze rende weg. The thing says, the one who gave this to me, De ding die zei, degene die dit heeft gegeven. they wear it here. Ze zetten het hier. Ze moeten het hier aandoen. You don't wear it there. Je zet het niet hier. She thought it is over. Ze dacht het was klaar. That was the beginning of her problem. Dat was het begin van haar probleem. She needed to look for a deliverance minister. Ze moest zoeken naar een kerk die bevrijding doet. Why? Waarom? Because she just bought something with her money. Want ze heeft iets gekocht met haar geld. Especially it was bought from all these places that said antiquities, old things. Allemaal van die dingen wat ze van de antieke dingen verkopen. The family that owned that thing was a family of people that practiced witchcraft. De familie die dingen verkochten, die waren mensen die hekserij deden. And it has been in that generation, in that family over and over. It became a problem. They decided to do away with it. Het was in de familie voor jaren en jaren. Het werd een probleem en ze besloten om het weg te doen. And she went there by the street and bought it. En ze ging daar bij de straat en ze heeft het gekocht. May God open your eyes. Dat God uw ogen mag There openen. are things you need to put in order in your home. Er zijn dingen die u in orde moet zetten in uw huis. If you put things that belong to God, Als je dingen daar zet die tot God horen. the magnets of the power of the Holy Spirit will come into your home. De magneet van de Heilige Geest die komt dan in je huis. The Bible says God goes along in your home De Bijbel die zegt God gaat gelang in uw huis. to deliver you. Om jou te bevrijden. Let him not see anything unclean Laat hem niks niet schoon zien. and run away from you. En wegrent van u. I need God. Ik heb God nodig. I need His presence. Ik heb zijn tegenwoordigheid You nodig. don't see photographs anyhow. Not even this. My father was dead when I was 17 years. Mijn vader die is doodgegaan toen ik 17 jaar I don't was. have time for putting pictures of dead people in my home. Ik heb geen tijd om foto's te zetten van dode mensen in mijn huis. Isaiah says 8. Jezaja die zegt dat. I think it should be in Isaiah 8 verse 18 or 17. Jezaja 8 vers 18 denk ik, of 17. He said, why believing to the dead? Waarom leven naar de dood? I'm not saying you should throw away your parents. Ik zeg niet dat je je ouders weg moet I'm talking gooien. about myself. Ik praat over mezelf. Because I want the presence of God. Want ik wil de tegenwoordigheid van de There Heer. are no music that will invite Satan in my home. Er is geen muziek die de Satan gaat uitnodigen in There mijn are no huis. movie that will invite Satan in my home. Er is geen film die met de Satan You gaat see these three uitnodigen. boys? Zie je deze drie jongens? Oh, they don't give me problem. Zij geven mij geen problemen. Because I brought them up by the fear of God. Want ik heb hun opgebracht door de vrezen van God. They are praying in home, they never fight. Ze zijn 3 in de huizen vechten Me niet. in my home. In mijn huis. You slap one another. Je slaat elkaar. You fight one another. Je vecht elkaar. You will look at it, it's very easy and simple. Je kijkt ernaar, het is heel makkelijk. They are children. Ze zijn kinderen. It is enough for Satan to come into that home. Het is genoeg voor Satan om in dat huis te That komen. anger of bouncing the door. Die boosheid om die deur te schoppen. Listen, I don't care about what other ministers of God do. Het maakt me niet uit wat andere pastors en voorgangers doen. I have fought enough of Satan. Ik heb Satan vaak I have fought bevochten. enough of witches and wizards. Ik heb heksen en So I tovenaars will never bevochten. give them any signal, anything to capture me. Dus ik geef ze geen enkel iets om mij te pakken. A man of God I was heard committed suicide. Een man van God heb ik gehoord, die heeft zelfmoord Or maybe he gepleegd. was not even a man of God. Of misschien was hij geen man van God. Because he went crazy. Want hij werd helemaal gek. No man of God with his Holy Spirit will become mad. Geen enkele man van God met de Heilige Geest die wordt gek. That is so impossible. Het is zo onmogelijk. Our God is a fearful God. Onze God is een vrezende Our God. God is a powerful God. Is een krachtige God. Listen to me, go and read chapter 4 Ga lezen hoofdstuk 4 of Acts of the Apostles. van Handelingen. When you read, Revelation chapter 4 Openbaring hoofdstuk 4 and Revelation chapter 5. en Openbaring hoofdstuk 5. When you calculate throne. Wanneer je dat leest, troon. You will have 16 thrones. Dan heb je 16 tronen. In chapter 4 alone, In hoofdstuk 4 alleen, you will have 12 thrones mentioned in chapter 4. dan heb je 12 tronen die daar benoemd worden in hoofdstuk In 4. chapter 5, you will have 4. In hoofdstuk 5 dan heb je 4. That is the power. Dat is de kracht. Everything goes round the throne.
Alles gaat rondom die troon. That is where God controls the universe. Daar is waar God de universum That is controleert. where God controls the situation. Daar controleert God de And that situatie. is the God I worship. En dat is de God die ik aanbid. And that is the throne I am looking for. En dat is de troon waarvoor ik naar To zoek. appear and fall on that throne. Ik val op die troon. Nobody will make you go crazy. Niemand laat jou gek worden. If a minister of God Als een voorganger van God fights demons and fights witches and wizards, demonen bevecht en heksen en tovenaars, like we do here in this church, zoals wij hier doen in deze kerk. God forbid. God verbiedt And I het. repeat, God forbid. En ik herhaal, God And verbiedt I het. cross the line. Dat ik echt foute dingen ga doen. Listen, such ministers, Zulke bedienaars, they don't give you chance. ze geven geen kans. They kill you immediately. Ze vermoorden je direct. Or you become mad. Of word je gek. That is how wicked the world of darkness is. Dat is hoe slecht de wereld van de duisternis Don't is. joke with Satan. Maak geen grapjes met Don't Satan. give him one space in your home. Geef hem geen enkele ruimte in je Enough huis. is enough. Genoeg is genoeg. He comes into your home, Hij komt in je huis. he will take your children. Hij neemt je He kinderen. comes into your home, Hij komt in je he huis. will destroy your marriage. Hij verwoest je He comes into your huwelijk. home, Hij komt in je he huis. will destroy your health. Hij zal je gezondheid He comes into your verwoesten. home. Hij komt in je He will huis. destroy your finances. Hij verwoest je financiën. Oh, I wish that the world could know this. Ik hoop dat de wereld dit kon weten. And run to God. En rennen naar de And run Heer. to God. Rennen naar de And run Heer. to God. Rennen naar de Heer. That's all chance you have. Dat is alle kans dat je God hebt. is not demanding so much. God die commandeert niet zoveel. Just give me your heart. Geef me jouw hart. I will save you and I will save your children. Ik zal jou redden en ook jouw kinderen. I love you. Ik hou van je. I'm the one who created you. Ik ben degene die jou I'm the geschapen one heeft. keeping you. Ik ben degene die jou behoudt. I'm the one supplying things to Ik you. geef jou dingen. Many of us will have died in an accident. Velen van ons zouden gestorven zijn in Some of us ongelukken. wouldn't have been alive here today. Sommigen van ons zouden niet eens in leven zijn But vandaag. because of the mercy of God, Maar vanwege de genade van de you are Heer alive today. bent u vandaag in And I leven. congratulate you En ik feliciteer u that you come to a Sunday. dat u op een zondag And komt. out of all the whole 7 days in the week, Van al die 7 dagen in de week. it was about you. Het gaat over u. It's about your job. Het gaat over uw werk. But you don't give God any chance. Je geeft God geen enkele kans. You have no time for God. Je hebt geen tijd voor God. But give him that 3 hours. Maar geef hem die 3 uurtjes. That is good. Dat is goed. Sit down. Zit. Hear the word of God. Hoor het woord van God. It will help you Het zal u to helpen change your mind. om je gedachten te To veranderen. change your disposition. Om je manier van doen te And the veranderen. Bible says En de Bijbel die zegt that we need to consecrate ourselves. dat wij ons moeten heiligen. I'm stopping at 2 o'clock. Let's quickly open to John chapter 17, verse 19. Laten we gaan naar Johannes 17, vers 19. John 17, 19. Johannes 17, vers 19. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. En ik heilig mijzelf voor hen, opdat ook zij geheiligd zijn in de waarheid. Now, this is consecration. Dit is heiligen. In 17, Jesus prayed. In 17 Jezus He prays here, he says, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Hij zegt hier, heilig hen door uw waarheid. Uw woord is de waarheid. You know, truth Waarheid is what the word of God is. wat het woord van God is. That's why the Bible says that we should put on the belt of truth. Daarom zegt de Bijbel dat je die riem aan moet doen van waarheid. And I told you the essence of having bells. En ik heb u verteld wat het betekent om die gordel om te doen. The soldier needs bells. Een soldaat die heeft die gordel om. Serious and heavy type of bell. Het is een hele serieuze en krachtige The gordel. policeman needs it. De politie die heeft het ook nodig. All the armament, all he needs Al die wapens dat hij nodig is heeft, kept in that bell. die is daar in die gordel. Have you seen the sword? Hebt u die zwaard gezien? You know, don't forget, the Bible says that the sword is the word of God. De Bijbel die zegt dat de zwaard, dat is de woord van God. And that sword is rested in the word, in the truth, which is the bell. En de zwaard die is daar in de waarheid. Truth is very important. Waarheid is zo belangrijk. Because that is knowledge Want dat is de wijsheid. of God. Dat is het If you begrip don't van God. have that truth, Als je die waarheid niet hebt, your helmet of salvation will not protect you. dan zal die helm daar van de redding jou niet beschermen. You cannot be able to use the sword. Dan kan je die zwaard niet gebruiken. You cannot be able to use the shield of faith.
dan kan je die schild niet gebruiken. The breastplate of righteousness. Die borstplaat van rechtvaardigheid. Remember Jesus said it is written. Wanneer Jezus zegt het is So geschreven. this is the word of God. Dus dit is het woord van God. That when you pick something out of it, Maar wanneer je iets eruit haalt, it becomes truth. dan wordt het waarheid. It becomes a bullet. En dan wordt het een kogel. You need this to be put there. Je hebt het nodig om daar te And zetten. when you want to fight, En wanneer je wil vechten, you pick out something. dan pak je iets daaruit. When you are sick, Wanneer je ziek you bent, say to yourself dan zeg je tot jezelf that you are healed dat je genezen bent. by his stripes. Door zijn strijden. What are you doing? Wat doe je? You are disseminating, you are releasing the truth. Dan laat je zo zeg maar de waarheid los. The truth is so important. De waarheid is zo belangrijk. Which is the belt? Dat is dan die gordel. The policeman will put the gun. De politie die zet zijn geweer They daar. will put here the handcuffs. Ze zetten hier die They handboeien. put here the button. Ze zetten hier The stick, the button. oh ja, die stok. He puts everything on bullets. Ze zetten alles hier, die Like I'm kogels. just telling you. Zoals ik u blijf vertellen. Especially the Holland police. Vooral die Hollandse politie. Especially those Marasogé, whatever they call it. Vooral die marechaussee. In the airport. Daar in het vliegveld. They are so tall, you know, those people are the tallest in the world. Ze zijn zo lang. Dat zijn de Nederlandse mensen zijn de And you langste see in de them wereld. walk like a tree. En je ziet hun lopen als een boom. And all of them have really good, serious legs. Like En that. ze hebben van die serieuze benen. They will not talk to you. Ze praten niet tot je. But when they come around you, Maar wanneer ze komen naar you je, see them walk like that. dan zie je hun echt zo breed lopen. That is enough to intimidate you. Dat is genoeg om je te intimideren. Because of what they have. Vanwege alles daar wat ze They hebben. feel that they are, nobody can challenge them. Ze voelen dat niemand hun kan uitdagen. You challenge them, they take maybe that little thing and spray and put it back. Je daagt ze uit, dan pakken ze alleen maar een kleine dingetje en dan ben je klaar. That is the power of the belt. Dat is de kracht van die gordel. And that belt En die gordel, is the truth. dat is de waarheid. Jesus says, Jezus die zegt, sanctify them through thy truth. heilig hun door de waarheid. What is sanctify? Wat is heilig? Is the same thing as is the same thing as this. Het is hetzelfde als To wat we set- nu hebben, The heiligen. word used as sanctified is the same as set apart. Het woord die wordt gebruikt als heilige is hetzelfde als apart zetten. Then he prays Dan zegt hij, from himself in verse 19. dan zegt hij in vers 19, He says, and for their sakes, I sanctify myself. Look at that. Jesus said, because of people around, vanwege de mensen die daar zijn, because of my disciples, vanwege mijn discipelen, I need to keep myself apart. moet ik mezelf apart I houden. need to sanctify myself. Moet ik mezelf heiligen. Why? Waarom? That they also might be sanctified through the truth. Opdat ook zij geheiligd zijn in de waarheid. Listen, a sanctified believer, Een geheiligde gelovige. I'm telling you, we draw men to the side. Je zal mensen trekken naar uw kant toe. They may not know who you are. Ze weten misschien niet wie je bent. They may not know whether you're Christian. Ze weten misschien niet dat je christen They may bent. not know how much the Bible you know. Ze weten niet hoeveel Bijbel dat je But weet. the Bible they see Maar de Bijbel dat ze zien, is you. bent u. Is your behavior. Het is uw gedrag. Is your disposition. Jouw manier van doen. Is your action. Het is jouw actie. My wife was talking to me last week. Mijn vrouw die sprak met mij I afgelopen think week. it was on Tuesday or Monday. Ik denk dinsdag of maandag. She was telling me about some men of God. Ze zei iets tegen mij over sommige mannen van God. Quote and unquote. Dat tussen He aanhalingstekens. said, when I look at that guy, Ze zei, als ik kijk naar die man, I don't think that guy is a man of God. ik denk niet dat die man een man van God is. I don't think so. Ik denk het niet. I said, I saw it. Ik zei, ik zag het. She says, I said, how do you know that? Ik zei, maar hoe weet je dat? He said, okay, I don't want to judge him. Ze zei, oké, ik wil hem niet If what veroordelen. I'm saying is wrong, may God forgive me. Dat als wat ik zie verkeerd is, dat God mij mag But she vergeven. says, Maar ze zei, he said, sweetie, I've known you now for more than 18 years. ze zei, maar schat, ik ken je al voor meer dan 18 jaar. I've never known any other man of God because we don't go from church to church. Ik ken geen enkele andere man van God, want we gaan niet van kerk tot kerk. We don't bring pastors from here and there, you know. We brengen geen pastors van hier en daar. And those who have been with me, it's the same. You've not seen so many pastors. En degenen die zijn met mij, die weten dat. He said, I may not know what they
do. Ik weet misschien niet zo goed wat ze doen. But I use you Maar ik gebruik jou to measure many men of God. om vele mannen van God, zeg maar, te bekijken. Because I see you Want ik zie jou as my husband, als mijn man, as the father of my children, als de vader van mijn and also kinderen. as my pastor. En ook als mijn You pastor. are so consistent all these Je years. bent zo consistent al deze jaren. When these brothers like Deacon come to me, Wanneer Deacon bij mij komt, when Pastor Taiwo visits me, Wanneer Pastor Taiwo- Pastor Ferdinand, who's my friend, Pastor Ferdinand ook, wanneer die komt, he said the way I see you behave de manier hoe ik zie hoe je is the gedraagt, same way I see you behave in the church. is dezelfde manier hoe ik je zie gedragen It's in the de same way kerk. I see you behave between me and the children and every one of us. Het is dezelfde manier hoe ik je zie gedragen. I never see you being lousy. Ik zie je nooit dat je lui bent, No, lousy. That is. of dat je veel geluid maakt. I've never seen you Ik heb je nooit zo gezien. any moment of saying, and you call yourself a pastor. Het moment om te zeggen, en je noemt He jezelf said, pastor. I have been watching you over the years. Ze zei, ik heb jou gezien over de jaren. When I see some men of God, they do something totally, completely, and they are so free, and the way they talk and touch women, that, and that. I cannot, because I've never seen you do that. Ik heb dat nooit gezien. Je ziet andere mannen van God die zijn zo en die raken vrouwen aan. Ik heb dat niet bij jou gezien. Why? Waarom? That's what I took on myself. Dat is wat ik zelf heb besloten. Jesus, I sanctify myself. Ik heb mezelf geheiligd. That they also might be sanctified. Dat hun ook geheiligd moeten zijn. Because of my sanctification. Vanwege mijn heiliging. Because of the way I carry myself. Vanwege de manier hoe ik me draag. I will ask my children, where did you get this from? Ik vraag mijn kinderen, waar hebben jullie dit Because they've never gedaan? seen me fight their mother. Want ze hebben nooit gezien dat ik hun moeder They've bevocht. never seen me come back in the night. Ze zien me nooit in de nacht They've thuiskomen. never seen me do rubbish. Ze zien me niet om van die gekke They've dingen never seen doen. me, I'm so happy, hey, I'm laughing and dropping on the floor and rolling. Ze zien me nooit dat ik als een dronken man gedraag. And they say you are high. En je zegt van je bent hyper. Nobody with the Holy Spirit. Niemand met een heilige geest. The fruit of the Holy Spirit is self-control. De vrucht van de Heilige Geest is I don't zelfcontrole. have any moment that is different from being in the presence of God. Ik heb geen enkele moment dat een verschil maakt That's van in de tegenwoordigheid van When God te you zijn. see me, Wanneer je mij ziet, you will glorify God. jij zal God verheerlijken. When you see me, Wanneer je mij ziet, you will praise the Lord. dan zal je God And prijzen. when I tell about the word of En God, wanneer je vertelt van het woord van you God, will check me out. dan zult u mij You will uitchecken. see my heart. Dan ziet u mijn But I hart. have no ulterior motive. Ik heb geen enkele andere motief. I never visited any woman in the church. Ik ben nog nooit enkele andere vrouw Right gaan from the bezoeken. time I did my ministry, I've never visited any single woman. Vanaf toen ik mijn kerk had, heb ik nog nooit I've een never vrouw come to bezocht. any woman in the night alone. Ik ben nog nooit een vrouw gaan I've counselor never alleen. given any woman any rubbish. Nooit. Because on that day, God will take all my app and all the things I'll write people. Want op die dag zal God al mijn app en al die gekke dingen dat ik dan schrijf. Because He will see my evangelism through those apps. Want hij zal mijn evangelisatie zien door die And what apps. I'm looking for is well done, En waar ik naar uitkijk, good and faithful son. dat ik een goed en welbehagelijke dienaar ben. Inherit the kingdom of your Father. Die het koninkrijk van zijn vader zal erven. That's all I'm living for. Dat is alles waarvoor ik A leef. man came here last week. I want to destroy my ministry. Een man die kwam hier verleden week en wou mijn bediening But verbreken. God Maar God, will deal with him. die zal met hem afrekenen. Nobody will destroy the people of God Niemand zal de mensen van God kapot maken. with witchcraft power. Met voodoo krachten. Making my people to put money on that soul of his feet. I refuse it and I reject it in the name of Jesus. Die mijn mensen geld laat zetten onder mijn voeten. Dat verbreek ik. That's why I don't call our pastors to come here. Daarom vraag ik geen pastors om hier te And tell komen. you give Om to je te them. vertellen, om te geven aan Use your hen. money to do something. Gebruik je geld om iets te doen. I started my music in 2004. Ik heb mijn bediening ben ik begonnen in And 2004. I've never told anybody to bring money in the altar. Ik heb nog nooit iemand gevraagd om geld te brengen op het altaar. Never. Nooit. When I was in the Ibis Hotel for 1 year plus, Ik was in de Ibis Hotel voor 1,5 jaar. I was paying there with my credit card. Ik was alles aan het betalen met mijn creditcard. I have done a lot for God. Ik heb heel veel gedaan voor God. And I'm not looking for finances. En ik kijk niet voor financiën. I had a good job. Ik had een hele goede baan. And God said I should stop En ik moest stoppen and serve you. om u te dienen. I have sacrificed myself. Ik heb mezelf geheiligd. You all of you know my heart. Allemaal van jullie kennen mijn All of you hart. know how I love you. Iedereen weet hoe ik van You hem know when hou. you're crying, I'm crying with you. Je weet, als je huilt, huil ik You met know je when you're mee. rejoicing, I'm rejoicing Wanneer with ik you. blij ben, ben ik blij met u. None of you will say, Pastor,
Niemand die zegt, pastor. You know it. Nee, je kent het. By the grace of God. Bij de genade van de Heer. I follow and I sanctify myself. Ik volg en ik geheilig mezelf. That you too might be sanctified. Dat u ook geheiligd mogen Let zijn. your children see that you are a father. Laat uw kinderen zien dat u een vader Let your bent. children see that you are a mother of your Laat uw word. kinderen zien dat u een moeder I bent. never tell my children anything. Ik vertel nooit aan mijn kinderen, I make sure totdat ik zeker van ben, that I will do it. dat ik het ook zal If I doen. tell them I'm going to buy them Als ik iets vertel dat ik hun ga verkopen, wristwatch, een horloge ga kopen voor hun, when they hear that, they know it is settled. wanneer ze dat horen, dan weten ze, oké, het wordt gedaan. I never get back to them and say I cannot buy it anymore. Ik kom nooit terug naar hen en zeg, ik kan het niet meer kopen. If I am not ready, I don't say it. Als ik niet klaar ervoor ben, zeg ik het niet. I'm a man of my word. Ik ben iemand van mijn That's woord. what makes you a man of God. Dat is wat jou een man van God maakt. That when your children know, one thing they will say, my father never deceives and he never lies. Eén ding kunnen ze zeggen van hun vader. Mijn vader bedriegt nooit en die liegt niet. That is making yourself Dat maakt jezelf sanctified before them. heilig. That is making yourself Dat maakt jou have authority over them. dat je die autoriteit hebt That is over making yourself Dat maakt jezelf to be disciplined om discipline te hebben as a father. als een vader. I never promise them without doing it. Ik beloof niets And I do everything en ik doe alles. for them to see me as a man of God. Zodat hun mij kan zien als een man van God. 24/7. 24/7. Because I have consecrated myself. Omdat ik mezelf heb geheiligd. I don't have time to discuss people with my wife. Ik heb geen tijd om mensen te discussiëren met When mijn we are vrouw. eating or when we are lying down. Wanneer we slapen. It's important for me Het is belangrijk voor to mij control what I say. om te controleren wat ik Because zeg. I need this mouth to cast out Satan. Want ik heb deze mond nodig I om need de this Satan af mouth te to breken. cast out witches and wizards. Ik heb deze mond nodig om heksen te That is weg the te doen. power. Dat is de kracht. That is in the tongue. Dat is in de tong. Keep your tongue. Behoud je tong. You consecrate yourself. Heilig jezelf. Keep your feet. Hou je voeten. Don't go where Satan is. Ga niet waar Satan You say is. it does not matter. Je zegt, dat maakt niet uit. Nobody comes to the den of the devil. Niemand komt tot de plek van de duivel. And you go En je gaat. without catching his cough. En je kan zomaar weggaan om niets van hem te hebben. Can you imagine Jesus going to a court? Kunt u denken dat Jezus naar Court. naar een cult gaat? Yeah. Can you imagine Jesus Kan je dat bedenken? going to where they are chanting and witches and wizards and dancing? Daar gaan naar die huis, zeg maar, van die voodoo-priest. And he goes there and says, hey, I'm Jesus. En die zegt van, ja, ik ben Jezus. I come to cast you out. Ik kom je eruit halen. Nee. That's the domain of Satan. Dat is het huis, de terrein van Satan. That's why Satan is who he is. Daarom is Satan wie hij is. And that's why he says, this is my territory. Daarom zegt hij, dat is mijn terrein. Have you come to cast out before our time? Ben je voor je tijd gekomen om ons eruit te halen? Why? Waarom? Because this was their own territory. Want deze was hun eigen terrein. Don't go there.